U bent, waarde toehoorder in de binnenlanden van Afrika, natuurlijk op de hoogte van de steeds toenemende verloedering van Nederland. Krakers, straatrovers die een mes in je lijf stoten als je je geld niet snel genoeg afgeeft, de opheffing van de KVP, de Volkskrant krijgt steeds meer abonnees, Code en Bie gebruiken vieze woorden op de TV, abortus wordt niet langer gestraft en noem maar op. Ook de naaktstranden winnen steeds meer terrein aan onze kust. Je kunt haast niet meer langs de zee lopen of je komt naakte mensen tegen. Als je van bergen op zee naar kamperduin wandelt, passeer je kilometers naaktstrand. En niet alleen is de totale lengte van die stranden in Nederland de laatste jaren groter geworden, die stranden zelf zijn ook veranderd. Ze zijn, hoe zal ik het zeggen, gewoner geworden. Dat fanatieke dat die naaktlopers vroeger hadden, dat hebben ze niet meer. Vroeger kon je aan hun strenge gezichten zien dat het naaktlopen een stuk van hun levensovertuiging was. Net als het eten van onbespoten fruit of het demonstreren tegen kerncentrales. Nu daarentegen is het naaktlopen meer een mode geworden. Een steeds meer in zwang komende gewoonte, die nauwelijks meer iets met onbespoten fruit en kerncentrales en vegetarisme of het spreken van Esperanto te maken heeft. Je merkt dat. Aan het op die stranden heen door elkaar lopen en zitten en liggen van naakte en slechts gedeeltelijk naakte mensen. In hetzelfde gezelschap zie je mensen met zwempakken aan zitten praten met badgasten die geheel bloot zijn. Ik wandelde deze zomer een keer van Bergen aan zee naar Kamperduin. Ik was eerst in zuidelijke richting door de duinen naar Bergen aan zee gelopen. Het was een bloedhete dag en het was net hoog water, zodat de strook strand waar ik op wandelde, nogal smal was. Ik botste bij wijze van spreken ieder ogenblik tegen naakte wandelaars op. Ik schaamde me, want ik was de enige volledig geklede persoon in de verre omtrek. Op een enkele in confectiepak gestoken gastarbeider na die hier kwam kijken naar wat je in Turkije niet zo vaak ziet. Mijn eigen aanwezigheid kwam me uiterst ongepast voor. Ik was uitgegaan om te wandelen, maar nu het zo warm was wilde ik eigenlijk wel zwemmen. Maar ik had geen zwempak bij me. Opeens drong het tot me door dat ik eigenlijk betrekkelijk eenvoudig aan al mijn moeilijkheden een eind kon maken: door namelijk ook naakt te gaan lopen. Dan kon ik zwemmen en ik viel meteen niet meer zo op. Maar dat soort dingen zijn gemakkelijker gezegd dan gedaan. Ik ben bijna 60 jaar oud, ik heb een bleke intellectuele huidskleur en mijn buik had iets dunner kunnen zijn. Maar toch heb ik het gedaan. Het viel in het begin trouwens mee. Je gaat in het zand zitten. En je kleed je uit. En zolang je nou maar stil in het zand blijft zitten, is er bij wijze van spreken niks aan de hand. Maar nou moest ik ook nog zien dat ik in het water kwam. Daartoe moest ik het strand oversteken waar telkens mensen voorbij liepen die misschien in een schaterlach zouden uitbarsten. als ze mij in al mijn schamelheid voorbij zouden zien komen. Waar ik vooral tegen zag, was om op weg naar het water een in zwempak gehulde persoon tegen te komen. Ook overwoog ik wat nu genanter was het tegenkomen van een man of het tegenkomen van een vrouw. Ik bedacht tenslotte de volgende oplossing. Ik wachtte tot er van beide kanten een naakt echtpaar kwam aanwandelen, zodat als ik het water inliep, ik alleen naakte mensen zou ontmoeten. Mensen dus die mij als het ware niet zouden kunnen verwijten. Toen bleek alles erg mee te vallen. Sterker nog, een 60-jarige zwembroekdrager wordt geloof ik meer aangestaard dan een 60-jarige naaktloper. Want het al te nadrukkelijk naar iemand kijken is op het naaktstrand geen gewoonte. Ik zal het u nog sterker vertellen. Toen ik daar liep en zwom en weer uit het water kwam, kreeg ik het gevoel dat het zwemmen met een zwembroek aan eigenlijk iets onwelvoegelijks heeft. Dat een zwempak eigenlijk een schabreus kledingstuk is, en dat het eigenlijk netter, fatsoenlijker, behoorlijker, redelijker is om naakt te zwemmen. Ik ben daarna, als het even kon, altijd aan het naaktstrand gaan zwemmen. Ten offer gevallen zou je kunnen zeggen aan de toenemende verloedering van Nederland. Hoewel ik verder een reactionair ben gebleven, ik ben nog steeds een voorstander van kerncentrales.